Welkom, dames en heren. Dit is de eerste week van Augustus. In deze eerste weken van Augustus heb je mee te maken met beoordeling. Mensen recognize the leugens en deceptiveness van een stier en een tweeling. Mensen recognize that a steer and a tweeling have some sort of a documentatie that was niet van ze. Nou, beoordeling komt uit wanneer informatie en a judgment call komt op on iemand, okay? En ja, u als een vispersoon kunt aanpakken, een ram, leo of een boodschatten, omdat er is een problematische situatie en mensen gaan nou recognize wat een tweeling en tweelingvrouw en zijn kind heeft gedaan. Een heel groot beoordeling voor een tweelingvrouw en zijn kind. Mensen recognize wat een jong Ram en een Leo heeft gedaan. Mensen recognize the connection. En het is een situatie waar een tweelingvrouw, een groot beoordeling aan een tweelingvrouw, omdat mensen ook komen achter dat de tweelingvrouw en haar kinderen had some sort of a documentatie en informatie dat was niet voor ze. Mensen recognize dat een tweelingvrouw some sort of a reisdocumentatie dat de tweelingvrouw heeft, of documentatie dat de tweelingvrouw heeft. Mensen gaan recognize dat een tweeling was een tweeling samen met een boodschap geeft een ram en een leo some sort of a documentatie. Een ram is gepakt en mensen recognize de leugens en deceptiveness van een ram en recognize dat een ram was degene dat geeft data en informatie van jullie vismensen on a Leo en a Crave. Mensen nou krijgen inzicht en recognize dat een ram persoon en een Leo hebben gelicht en bedrieger. En hebben jullie vismensen in je rug gestoken. Oké? Dat is een groot beoordeling vismensen. Een groot beoordeling als jullie vismensen was in een relatie met een tweelingvrouw. Je komt achter dat deze tweelingvrouw en haar kinderen heb je echt in je rug gestoken. Je wordt succesvol met een reis of een auto of zo. Je wordt succesvol overkom een Leo en een Crave. Jullie vismensen nou recognize de jaloezie of een scorpion en hoe ver een scorpion ging en wat een scorpion heeft tegen jou gedaan. Dus maandag je gaat vooruit gaan in het leven. Dinsdag je komt achter wat een tweelingvrouw heeft gedaan. Een groot beoordeling op een tweelingvrouw. Woensdag je recognize dat er een ram en een leo heb je in je rug gestoken, vismensen. En je komt achter en recognize succes voor jullie vismensen op de workfloor. En een standby person gaat jullie helpen om uit some sort of a problematic situatie uit te komen. Vrijdag is een goed dag waar je gaat vooruit gaan. Heel veel van jullie vismensen op vrijdag wordt succesvol overkomen. Leo en de Crave. Heel veel van jullie vismensen recognize dat een Leo en de Crave heb jou in de rug gestoken in de verleden. In de weekend some sort of a verdriet omdat jullie vismensen gaat recognize dat some sort of a affair je hebt met een scorpion. Of een affair dat je hebt is nou boven water gekomen en je had daar niet geholpen voor dit om te doen. En een groot problematieke situatie. Dus een tweelingvrouw heeft verdriet. Ik weet niet hoe deze tweelingvrouw is connected met jullie vismensen, maar groot verdriet voor jou, maar ook voor een tweelingperson. Omdat de tweelingperson heb je in de verleden in je rug gestoken. En zo is het in de weekend, iemand gaat aan jou vertellen dat de tweelingvrouw was degene dat heb jij in je rug gestoken. Oké? Dus ik weet niet wie deze tweelingvrouw als je had in een relatie geweest met deze tweelingvrouw als je was je ex-vrouw of wat, maar je krijgt dat om te weten.
Heel veel van jullie vismensen gaat vooruit gaan en draaien rug aan een stier en een tweeling. Dus deze week leven op zoveel informatie over een stier en een tweeling en wat een stier en een tweeling heeft tegen jullie vis hebt gedaan. En daar laat je zien dat hey, je hebt mij in Marokko gestoken, maar ik heb toch boven water gekomen. Dus heel veel van jullie vismensen gaat vooruit gaan krijgen in je leven. De tweelingvrouw was niet goed bezig en as Stenbosch en mensen in authority recognize dat een tweelingvrouw had de waarheid niet gesproken. En doordat komt jullie vismensen uit some sort of a problematic situatie, omdat een scorpion probeert jullie vismensen onder de bos te gooien. En door een Stenbosch en een watermanperson heb ik gered om niet worden te pakken in deze problematische situatie. Dus het is een week vismensen dat je wordt gelukkig door verdriet. Je bent verdriet omdat je recognize dat een tweeling even niet de waarheid gesproken. En het is heel veel van jullie dus kan een ex-vrouw of een zus of zo of iemand op de workvloer, maar je wordt, als je wordt, je recognize vismensen, je wordt succesvol omdat jullie vismensen gaat even laten zien en even laat mensen recognize dat deze tweelingvrouw was niet goed bezig en had oprechte dingen gedaan dat was niet door de bocht. Verdriet komt op voor een Crave en een Leo. Omdat de Crave en de Leo nou recognize dat mensen recognize dat ze rijbewijs of ze vergunning is niet goed. En het is zoiets als jullie vismensen recognize dat deze mensen hebben kopie of gefraudeerd of een stier en een tweeling. Mensen gaan nou recognize de leugens of een stier en een tweeling. En hoe ze hebben gecreëerd some sort of a chaotic situatie. Dus vismensen, wees voorzichtig, omdat de stier en de tweeling ga je in je rug gesteugen. En mensen nou recognize dat Iran uit samen kan werken met deze mensen om jou tegen te werken. En mensen krijgen inzicht en gaat nou recognize de jaloezie dat de Scorpion had voor jullie vismensen. Dus ik hoop dat dit helpt. De verdriet dat jullie vismensen hadden, it was creëerd door een tweeling en een scorpion. En now je komt out of deze problematische situatie, omdat mens is nou van op de hoogte. Namaste.